waarom heb je sushis mee? Omdat ik altijd maar mijn jedi trakteer op een baan. Op de soesjes. 24 jaar ook. Dat voor de 24ste keer. Ja, hè? Ja. Hoe is dit zo ontstaan dan? Ja, wij zijn maar 60 hier ben we hier. We hebben hier toen we in de verdragen. En nou ja, dan kun je nog wel rijden, want vroeger ik de Elfsteden ik wil rijden. In 63 en in 56. En dan meer nog wel rijden en we dan in 30 jaar naar dien, dan valt het af. Dus ik van mijn 60ste tot nota, heb ik hier altijd een rijden. Ja, je bent de oudste van die groep en 40 en 44 scheelt net zo vol. Maar 74 en 84, dat scheelt een heel soort. Ja. En de meesten die zitten al hier onder bij de 70. Wat voor jongen onder Friesland is die jongen? Ja. Bij de gepensioneerden, hè? Maar wie kent er wat van? Hoe lang ben je al bij deze groep dan? Ach jongen, ik weet het net, misschien wel 30 jaar. Ik ben hier al van zo'n 60 jaar. Op deze baan, hè? Maar deze groep is lekker ontstaan. Zuidje van Lende had het hier en daar. En toen heb ik het van Zuidje genomen. En het groeit maar, en het groeit maar. Van boven ging er wat al. En van onderen komen er gewoon bij. Maar jou bent een soort trainster of leaser? Nou, ik maak ze de schema's voor de groepen. Nou, we leiden het wat in goede baan. En elke groep had zijn trainer erbij. En die vrijwilliger. En we volgen elke maand de schema's. Dat we steeds beter worden. Dat doen wij. Nog beter? Ja, we maken een beetje interval doen. We maken duur doen. Excessieve interval duur. Ja, dat soort dingen. En ons is er niks. Zo nou je had hetzelfde doen. Jongens, kijk achter je, hé, wat er gebeurt. Luisteren ze wel naar jou? Nee, maar dat has voor jongen. Het is je gaal. Maar gaal is leuk. Dat mag, joh, op die leeftijd mag er soms niet meer doen. Lust in discipline. Ze weten bliksem goed wat ze doen. En deze dame, dat is een grote ver van Germ. Die wil even wat zitten en die wil wat aanbieden aan Germ. Ja, Germ, kun je staan? Nee, wel. Tineke, wat de zegt oor altijd bij zijn auto, maar Nou, Germ. ik jank het hard oor. Gerrit, ik mooi uit naam van uw hele team, mag ik jij deze gouden enveloppen oorhandigen. Ik heb nog nooit goud aan. Bij Winski dan ik, daar stoel maar u alle keer nog een hele protte roetjes riedenmeist in uw prachtige theeaf. Lokweesken! Lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Beste week nog even een informatie. Daar staat nog steeds maar die 84 jaar achter de vrouwenhorses. Dat vind ik knap. Nou, dat hebben we gehad. Ik ben na een week pas jullie, ik hoop al het heli. Dus zo krijg ik alleen, hebben we in elk geval zoes gehad. Maar dit is wel mooi nog, als je zaal hier even. Het is een heel sociaal gebeuren. Hè? En die ene het dit mooi maken en de andere het dat mooi maken. Er zijn nog jongens die de vrouw al kwijt zijn. Nou, dat gebeurt ik. Hè? En dan mag je blij zijn, wij zijn gelukkig nog de jaren met vrouwen. Hoe zit het nou met Germ en Frooien? Want... Nou, Germ, die mij altijd niet naar leiden van de vrouw die rieden. We houden toch een beetje rekening met hem. Want anders komt het net weer, hè? En dus dat kan niet. En wie wil ik niet dat het degradeert? Want er is nog een groep. Dat kan de af. Oh, hij zit nou in de middelste groep. Ja, en dat is wel een goede groep. Ja? Maar Daar zit hij ook bij. ja, ik ben net meer van die snelle. Vroeger, maar nu niet meer. Ja. Heren en dames. Ja, Hoe dat bouwt je het? Ja, Boukje doet het altijd geweldig nog.
En die vrouwen die horen de moeder wat in, hoor. Maar van die vrouwen hier, dat ik nou, want die vrouwen die reden naar best, bij elke keer dik ouders aan. Ja, en het wordt met mij wel wat minder. Maar zolang dat ik hier nog een beetje mooi rieden kan, dan, nou ja, dan doe ik dat. Nou. Ja. Ja? Nou, dus daar ben ik al uitpraten, zo wat je. Ik weet niet meer wat ik zei, wat je.